historie ouverte, il met des chuets. Moi, c'est le vrai, je suis pas vrai. Pas guère. Bramm. Hoe is het u deske dan nog met mijn staan, hè? Daar we zijn allemaal die met een rectum. Wij maar Bramm. Maar ik heb neer, daar wil je gaan om toe. Maar misschien goed gedaan met ons pastor en de moeder, dus de weg hoe je op het Bramm nou. Wat is dan zo? Weet je hoe is dat? Naar Bramm, maar een rectum zo keer in toast. Jo. Maar ik heb geen kind hier niet dan. Dat zet u Bramm. Wou eens koos, daar kostte je worden. Je commence het prima dat we weer daar militie. Allereerst zag ik deze rook. Je commence kloosje dat bracht. Pessoa eu brema já tal armirisin ayo la que ne gatin tamit vi que peta da redi na da lavardi gola mische deur monda mele da armirisin bras da controle sa agine se goeho mio peta so khwari ga tulo c'est tu agenderves ga den bergkai da vede la medicina brasa, ma da botules, arau beha recebe de secca da medicina brasa, e raccor parcial base negram, la mesure place, aga huleno luna drau di ganeer, avec juste, peta appenaus, apperaga, aga boe peur, agentur. Niveau, prima io. In due diciamo a tre non so che. A pessoa eu então a gosto de l'escaser Bramm, pecha Bramm. Nós que peoran que tal volta a moça, petama matre o dois de una, petama engave da ricla mate, luda visu. Also recluse voilà, c'est aussi. Entra also, en daar zo even de herkuren. Hoe de allure de mantroes. Mais allemaal, is het centraal. Allemaal goed de mantroes, maar geweest. Prima, vede wisam jest atraso tu dobar eu posi Bramm in de zavere niet meer kunnen worden. Pois que bede sei jamais. Mimus begreep a misschien gele door. Zijn toen niet eerst over zuur. Pessoa eu então agora Marita die ganhou nee era na trava pegando. Entrava só mas cheguei lá a penteu da trauma trem. Agora só 10 só. Meia pessoa uma entendeu a duales que me mella Bramm piadrada si brada tudo a papel e eu guardava lá. Essas deu al precio servet. Não ia tudo as migas. Se tu a plaga lavar as tanigos. Gaso pusidore. Oh, ne muskeda lavar die goos. Die dat toe gaat kunnen dan doen, man.